hij leeft voort in de herinnering van Dokkum en mag ook niet vergeten worden. Het is echt een hele bijzondere boom. Dit wie hem. De monumentale iep op de hoeken van de Eelsemerplatte en het Noorderbalwerk in Dokkum. Zo'n 2014 stiet de beam er net meer, maar van vreed af is de iep op bijzondere wijze weer te bewonderen in de stad. Je ziet eigenlijk niet meer zo heel veel iepen in Nederland, ook vanwege de iepziekte. Daardoor is dus besloten om die iep ook hier om te hakken. Maar dat stond gewoon wel op een hele bijzondere plek. Echt de ingang van Dokkum. Je zag hem gelijk bij binnenkomst als je Dokkum vanaf het noorden binnenkwam. Dus kunstenaars hebben besloten van, we moeten er iets mee doen. We gaan er kunstwerken van maken, zodat die boom gewoon blijft voortbestaan. Het is het verhaal zoals zij kijken naar de iep. En ze hebben daar hun eigen interpretatie op losgelaten. Ze hebben hun eigen manier van hun kunstenaarschap vormgegeven. En dat hebben ze op hele verschillende manieren gedaan. Dus we hebben 8 kunstwerken staan die weer uniek zijn. 8 Belgische kunstenaars uit de regio hebben mij het bewarenhoud van de BM kunstwerken maken. Hier terug wordt het verhaal van de BM op verschillende wijzen terug verteld. Een van die werken is een keramieken urn. Wat je hier ziet is eigenlijk een stuk keramiek met een laag waarin de iep verwerkt is. Nou, en urnen en verbranding en dergelijke is natuurlijk ook een verwijzing naar de historie van lang geleden. Waarop mensen begraven werden, verbrand werden en in urnen werden gedaan. Dus hiermee heb je eigenlijk een heel bijzonder verhaal verteld. Van de streek, van de regio, van de stad en van die bijzondere iep die er helaas niet meer staat. Bijzonder, want de iep wie naar schatting meer dan 250 jaar oud. Een stukje geschiedenis van Dokkum dus. Als bomen een verhaal zouden kunnen vertellen, dan zouden ze soms wel 200 of 250 jaar geschiedenis kunnen vertellen. Van iedereen die er langs is gelopen, wat ze allemaal hebben meegemaakt. Dan is het wel bijzonder dat hij wordt weggehaald. Dat kon niet anders vanwege de iepziekte. Maar het is mooi dat hij in de kunstwerken van 8 kunstenaars weer terugkeert naar Dokkum.